Heb je al een keer eerder gestemd? Ja. Heb je al een keer eerder gestemd? Ja, 3 keer. Ja. Ja? 1 keer. 1 keer gestemd. En waarom heb je toen gestemd? Omdat ik het en stiekem heel erg cool vond dat ik mocht stemmen. Ik werd net 18. En ik vond het heel erg cool om een beetje een zeg te hebben in wat er gaat gebeuren. Omdat ik belangrijk vind dat ik mijn stem laat horen. Zij mogen bepalen over de dingen die bij mij in de stad of in het land gebeuren. Dus vind ik ook dat ik daar moet mee beslissen. Dat anders mag ik niet afzeiken als het niet goed gaat. Nou ja, het is gewoon goed om te laten horen wat jij vindt en wat jij belangrijk vindt. Zeg maar dat daar toch elke stem telt. Ja. Dus het kan misschien het verschil maken of misschien net niet. Ja. Weet je ook wat de gemeente doet? Eigenlijk alles dingen regelen binnen de gemeente Zwolle. Wegen, tuinen, parken, problemen, zorg. Okay. Ook de, zeg maar de plantjes naast de weg en zo. En de weg zelf. Ja, nee, dat klopt wel wat je zegt hoor. Oké. Okay. Okay. Ja, dat. Dan is dat. Ja, ik dacht met als wegen verbeterd moesten worden. En als er dingen in de gemeente gebeuren, zoals gebouwen. Nieuwe gebouwen plaatsen en woonerf of zoiets. Weet jij dat, dat er binnenkort gemeenteraadsverkiezingen zijn? Nee. Nee. Zou je gaan stemmen op de gemeenteraad? Ik zou me eerst denk ik gaan verdiepen in waar ik op zou stemmen en wat ik kan gaan stemmen. Maar ik denk wel dat ik ga stemmen, ja. Nog niet, nee. Ik doe een stemding in de kroeg. Dan heb je al die studenten. Het is allemaal weer dat informatie geven en kunnen ze niet drinken. En dat werkt denk ik wel goed. Dat werkt inderdaad ook wel goed. Maar ik denk wel dat gewoon iedereen moet stemmen. Tenminste, ik vind dat wel, je hebt er een recht voor, waarom zou je het niet gebruiken? Dankjewel voor het kijken. Ja. Dank je hem ook.